Voor eerst mag er net lierpaaien zocht worden in Friesland. De ontheffing van de provincie voor het ziekje en meenemen van lierpaaien is net gildig. De Rie van Steert had dit jood uitsprutsen in de zaak die de faunabescherming aanspande in de ontheffing. Nevens de Rie van Steert moet de provincie eerst onderzoek doen naar de lierpestaan. Wat in de maand april een huis koopt, krijgt financiële voordelen door het WEN-offensief. De provincie stelt er 65 miljoen voor beschikbaar. De provincie, gemeenten en makelders organiseren in april opnieuw een WEN-offensief, omdat het verleden jaar een succes wie. Door binnen er meer huizen verkocht. Het 100-jarig jubileum van ijsclub Ritsema uit Massum kan net op het ijs vierd worden. Alle activiteiten vallen letterlijk in het wetter door het milde waar. Eens wie het jubileum al in 2014, maar toen ging het feest door, omdat er door ik in ijs lag. De gemeente Zuidwest-Friesland is los met het laatste stukje van de vaarverbinding in Snits tussen de Geeuw en de Waardveert. Maar de onlist van de aanzoon troch Snits wie al praat dat er bij alle invalsdieken een wettergong komen zou. Op deze wijze blijft Snits duidelijk een wetterstaat. Deze simmer moet het weer kleer wezen. Joen en vannacht 2 graden boven nul, winterse buien en een zuidwestenwind. Morgen een hudde ontstwarmige wind en regenwetter. De temperaturen liggen tussen de zon en 9 graden.